Maar voordat je 6 leeuwen inpakt hebben, ben je zo een hele dag verder. Normaal is het ongeveer ervan uitgaan dat ze na de injectie dat ze deel vallen en dat ze dan ongeveer een uur onder narcose binnen. Maar soms dan rint dat per beest wel eens wat oors. Dit is het wat extra hand, omdat het toch een beetje in de stress weer. Dus het duurt wat langer voordat er weer omkomt. Dus vandaar dat ik er wat extra controles doe. Want aan de achterkant is de kist echt nog iepen. Dus we maken geen ongelukken hier op het centrum. Ien voor ien worden de leeuwen onder narcose gebracht. Wij mogen er net bij wezen. Als ze in de stress binnen, dan willen ze min in slaap vallen. Dus dan moeten ze extra narcosemiddel hebben. En dat jouwt extra risico's dat ze net goed weer weg willen kunnen. Er is wel een soort media-aandacht. Zelfs van een cameraploeg uit Duitsland en Oostenrijk. Het is een protte geheister om de sliepende leeuw goed in de kooi te krijgen. Als alles volgens planning gaat, arriveren we morgen om 6 uur 's avonds in ons opvangcentrum Lions Rock in Zuid-Afrika. En daar gaan de dieren een nieuw leven tegemoet. Met veel meer ruimte dan we hier kunnen bieden. Optimale medische zorg, mocht dat nodig zijn. En ja, terug naar het oorspronkelijke gebied waar de voorouders vandaan komen. Deze leeuwen hoeren daar net op jacht naar haar eigen eten. Dat kan ze net. De beesten in de opvang zijn alle bennen in gevangenschap. Ze komen uit bijgelijks een dierentuin, een circus of zelfs uit privébezit. En dat is ook de reden dat we ze nooit meer echt vrij kunnen laten. Het best mogelijke is ons reservaat Lions Rock, waar ze van een oude dag kunnen gaan genieten. Wie betaalt dit? Onze donateurs, de donateurs van viervoeters, betalen deze reis. Een ticket is ongeveer €7.000. De leeuw Congo had daar geen wit van. Hij werd aan zijn wekker op de Afrikaanse savanne. Maar wel met een stek eromheen.